maken, heren. Wie kan er 20 keer? Succes. Moet het wel goed zijn, hè? Niet je kont naar beneden, maar door je armen zakken. Goed zo, Gerko, ga door. Ian, kom maar even achter die mat vandaan. Ik wil graag dat je even hier gaat staan, want je bent nu alleen maar aan het ouwe hoeren. Dat heeft geen zin. Kom maar. Neus tussen je knieën, benen krom. Voeten op de grond. Voeten op de grond. We gaan even een rondje doen. Donkerbroek, jongensgym. Is altijd een beetje lastig geweest. Hoeveel leden hier? 3. Ja, jongens en gymnastiek. Op een gegeven moment is het niet stoer meer, is het niet leuk meer. Dus dan, dan zoeken ze wat anders. En de meesten gaan voetballen ook bij ons. Korfballen is ook wel populair. Dus, maar nu hebben we freerunnen. Dat is niet voor jou, hè? Dat is wel een stuk knapper op. Ja, Jesse. Hey. Ja, Nou, gymnastiek is wat meer dingetjes aanleren. En je moet, als je het goed doet, netjes de tenen strekken. En het werkt gewoon niet bij jongens. Jongens moeten gezelligheid en die moeten rauzen en gaan. En het moet allemaal niet netjes. En dat hoeft bij freerunnen niet. Dus lekker wild. Omdat je de beste trucjes doet en dan kan je dat allemaal buiten doen en dan hartstikke hard rennen en dan vliegen. En dat is vallen. Soms vallen, maar dan weer opstaan en dan weer gewoon door. Wel een strenge juf, jongens. Ja, ze geeft commentaar als je het niet goed doet. Bijvoorbeeld als je daar het nu 1 keer niet goed doet, dan geef je best commentaar. Heren, de kast is ertussen weg. Je mag salto maken of een barani of iets anders. Als ik je ergens mee moet helpen, dan zeg je het maar. Kan wel alleen, Jorrit. Super. Dat was hem. Oké, Hartstikke mooi. bedankt. Prima. Helemaal goed. Ik denk, juf gaat nou even voordoen hoe het moet. Dat is geen probleem, hoor. Nou, laat zien dan. Ja, jammer, de trampoline staat overeind. Oh. Nou, maar die muur kan je toch wel doen? En daaroverheen? Daar kom je toch ook nog wel overheen? Mensen, Ja. berg. Ja. Hè? Bam. Zijn wij de broers niet? Ja, kan hoor, geen probleem. Los maatje. Yes. Oké. We zongen hem nog een keer. En als we binnen. Ik wil je eerst keer bij. Dan gooi je even die hoorn erin. Ik wil je eerst keer bij. Ja. En die eerst die komt zo door die noos heen. Ik wil je eerst keer bij. 1, 2, 3. Ik wil je eerst keer bij. Yes. Oké. Jongen, hoe wil ik wel loslaan? Mijn mem zei wat ik goed jong ken en ik snap er niks van. Maar ik vind van net. Dus zo simpel is het. Zo, dus wat op, ik wil je eerst keer bij. Dit is een auditie. Ja, van een bis. Ik wil bijna niet meer op het spel. Wat? Doe maar. Vanaf groep 7, 8 mag je pas beginnen, dus vorig jaar mochten wij nog niet meedoen. Echt een hele spannende, enge film. Je krijgt 5 seconden en dan verandert de film van die hele enge horror naar de hele grappige, verschrikkelijke Minions 2. 5, 4, 3, 2, 1, freeze! Oké. Dan moet je laten zien wat je allemaal kan met dans. Dan moet je een dansje doen en dan zijn er andere mensen. En die gaan dat dan beoordelen en kijken hoe dat dan is. En dan net zoals bij zang en toneel. 1, 2, 3, 4. Uit. Uit. Nu klein voor. Klein. Klein, anders kom je nog meer. Hop, hop. Groot naar achter. 1, 2, 3, 4. Uit. Uit. Klein voor. Klein voor. Spring, spring, spring. Eerst dacht ik dat het dansen niet zo leuk zou zijn, maar toen dacht ik daarna, toen we aan het dansen waren, van oh, dat kan nog wel wat worden.
It's going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Let's make a night you won't remember. I'll be the one you won't forget. Nou, alleen die paaskeer moest het weer heel snel echt al corona en het lukt me dan net nog steeds net. En doe best wel doen ze. Ja, ik vind dat wel leuk. Maar het was wel heel spannend, want er zaten de hele tijd mensen naar ons te kijken. En dan zaten ze weer wat op te schrijven, dus toen dacht ik zo, wat schrijven hun op? En dat was wel heel spannend. Want daar wist al een beetje over te praten, dus daar let ik toen eerst meer op dan op de jongens. Het jongens weer wat leukst, denk ik, want ja, ik vind jongens altijd wel leuk. En toneel weet ik ook af, want ik moest verliefd spelen op iemand, dus ja, mooie Merel. Heeft wel eens verliefd West? Ja. Ja? Ja. Dus dan wist wel hoe het is. Ja hoor.